Mike Teunissen wereldkampioen. LVK geen Venrayse winnaar. Het is vandaag 4 februari, dit is het PLMA-journaal. Mike Teunissen wordt dinsdagavond door de dorpsraad en Tourclub IJsselstein gehuldigd voor het behalen van de wereldtitel veldrijden voor belofte. Op het gladde parcours in het Amerikaanse Louisville bleef Teunissen zaterdag de Belgen Wietse Bosmans en Wout van Aert voor. Mike Teunissen bezorgde Nederland de derde wereldtitel. Eerder prolongeerden Mathieu van der Poel en Marianne Vos hun titel. Eerder dit seizoen pakte de renner uit IJsselstein ook al de Europese titel. De receptie vindt plaats in het gemeenschapshuis in IJsselstein en begint om 8 uur. Afgelopen vrijdag was het dan eindelijk zover. De LVK-finale met 2 Venrayse inzendingen. Helaas ging geen van beiden naar huis met de eerste prijs. Er waren 4 bussen vol met Venrayse fans naar Maasniel afgereisd om het duo Bjorn en Mieke en de stappers aan te moedigen. Na veel up-tempo nummers waren Bjorn en Mieke als eerste aan de beurt om een ballad Os Beston aan het publiek ten gehore te brengen. Ja, top! Wat een... Ja, fantastisch. Hier doen we het weer. Heerlijk. Nooit, nee, nooit. Nou, wel dukker als ene keer uur. Ja, dat denk dit ik willen wij nooit meer overslaan, dit. Nee, echt niet. Oei, oei, oei. Heb je een beetje in de zaal kunnen kijken? Oh, dat was zo snoezig. Ik zag Al die fans. Ja, echt. Oh, en zoveel bekenden dat ik denk, oh. Al die sjaals de lucht in, niet uitbundigheid. Ik heb hier geen verbinding. Al vrij snel daarna moesten de stappers als 15e het podium op. Ook bij hun nummer Hangen was het Venrayse publiek uitzinnig. Jongens, hoe is het? Ja, moe, ontzettend gaaf. Ja, de kippenvel zit nog op mijn vel. Verrooy die er allemaal veel aanstut en ja, het is gewoon gaaf. Ik heb er geen woorden voor. Het is geweldig. Ik heb er geen woorden voor. Geweldig. Heb je een beetje kunnen zien wie er allemaal in de zaal stond voor jou? Nee. Heb je niet kunnen kijken? Zoveel mensen gezien. Ja, dat was Fantastisch. Ja, echt geweldig. Top. Het dak ging eraf, is het niet? Zo, dat was springen van hier tot, daar kreeg ik wel alleen maar energie van. Geweldig. Ik zou zo nog een keer willen gaan. Hoe weet ik niet meer, maar ik zei net al, als je op het podium staat, er staat een hele zee van Venray, vrienden, familie, fans, aanhang, die staan daar voor jou. En ik denk dat we nog nooit zo'n vet optreden hebben gehad. Ja, het is echt heel vet, echt heel vet. Mooiste optreden ooit? Ik denk het wel. Ik weet het wel zeker, het mooiste optreden ooit. Het nummer van Bjorn en Mieke is geschreven door Roel Gommans en Jules Rijvers. Hangen van de Stappers werd ook door hun geschreven in samenwerking met Leon Aerts. De liedjeschrijvers waren ook backstage aanwezig en hadden genoten van hun uitvoerende artiesten. Ja, we hebben hier echt heel lang naartoe geleefd en dan is ieder er en dan is het zo mooi. Ja, geweldig. Ja, het is niet normaal. Je ziet het jarenlang op televisie.
En dan ben ik hier in de zaal en dan eigen act. Je weet niet wat je meemaakt. Echt briljant. Ja. Is dit helemaal wat je ervan had verwacht? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk gewoon bij Bjorn en Mieke kippenvel. En als je ook gewoon keek naar de rest van de zaal, ja, het was gewoon fantastisch. Het was echt heel leuk. Ja. De Venrayse-fans waren niet te missen inderdaad, want meer dan 200 Venraynaren vulden de sporthal met sjaals voor Bjorn en Mieke en de stappers. Een bijzondere ervaring voor velen, want na 20 jaar was Venray eindelijk weer vertegenwoordigd op het podium. Het is Venray op een top. Hè. Eigenlijk is met twee groepen of twee stellen bij LVK ongelooflijk. Wij hebben er al jaren voor gestreden en nou eindelijk weer Venray bij de LVK. Super. Ja, geweldig mooi feestje. Als je hier mag staan, dat is super. Het is al leuk om op het publiek te zijn. Laat staan als je op de bühne mag staan en mag zingen. Dat werd er niet van gezien. Ja, keigoed. Ik vind het keileuk om hier erbij te mogen zien. Ja, helaas zelf niet mee mogen doen. Maar dat mag niet baten, want er zijn twee superleuke liedjes uit Venray hier op het finale. En wij komen ze heel graag aanmoedigen. Ja, een geweldig feest hier in de zaal, dus volop genieten man. Heb je ervan genoten? Ja, het is wel warm, maar het is wel een groot feest hier met Venray. Na 20 jaar mogen we hier weer op de LVK staan met 2 nummers, dus we gaan ervan uit dat we met 1 nummer terug naar Venray mogen als nummer 1. Maar helaas was dit niet het geval. Venray ging niet met een eerste prijs naar huis. Het duo La Bamba uit Montfort won met 78 punten. Bjorn en Mieke werden 8e, de stappers werden 10e. En daar waren zij allebei zeer tevreden over. Helemaal top. Linkerrijtje, 8e worden bij je debuut met een ballad. Ja, fantastisch. Helemaal goed. Helemaal niet teleurgesteld dus? Nee. We hadden van tevoren zoiets van, nou, dit is de finale, dit is de prijs. En ja, nou gewoon 8e worden. Linkerrijtje bij de beste 10. Dat betekent dat het liedje gewaardeerd werd. En ja, top. Met een ballad. Eerste keer een ballad in de top 10. Fantastisch. De eerste jury hadden we volgens mij 0 punten. Dus toen knippen we een beetje, maar uiteindelijk de jury een hele remond en uiteindelijk de publiekstemmen die hebben ons samen met Mieke en Bjorn een linker rijtje gekregen. En voor ons als debutanten, allemaal 20 jaar oud. Eerste keer LVK met allemaal van die vakmensen hier en dan 10e worden van de 19. Dat kan eigenlijk, kan eigenlijk niet beter, zou ik bijna willen zeggen. Wij gaan Europa in, wij gaan Europa in, wij gaan Europa in, wij gaan Europa in. In de hoofdklasse B eindigde zondag het duel tussen de nummers 1 en 2, de Peelkorf en SVSH, gelijk met 9-9. Het publiek genoot van een ware korfbaltriller waarin beide ploegen als een komeet uit de startblokken schoten. Na 10 minuten spelen leidden de IJsselsteinse korfbalsters met 5-4 door onder andere enkele prachtige afstandsschoten van Pia Bartray en Sanne Verstegen. Bij rust leidde de thuisploeg met een doelpuntverschil met een stand van 7-6. Na de pauze leken de gasten bij 7-9 de beslissing te forceren. De Peelkorf toonde echter veerkracht en via treffers van Paula van Vechel en Pia Bartray in de slotminuut kwam de thuisploeg alsnog langs zij. SVSH leek in de slotseconde toch nog met de zege aan de haal te gaan, maar miste de derde strafworp van de middag. Door dit gelijkspel blijft de Peelkorf koploper met 2 punten voorsprong op SVSH en 3 op VVO. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het droog en er is bewolking. De ochtend begint met winterse buien met hagel en natte sneeuw. De temperatuur daalt tot aan het vriespunt. 'S Middags zijn er wat opklaringen, maar er is ook nog hagel en sneeuw te verwachten. Tijdens lange, droge perioden wordt het zo'n 5 graden. Ik wens u nog een fijne avond.